kost niet te vol. We zullen aan het een bezien, jongen. Krijg je niet te vol geld. We zullen aan het een keer goed bezien. Meer zeker had het geld weer op rij groeit of zo. Ja, maar we kunnen hem ook druiven. Het is wel een mooi trouwens. Mooi mensen. Ja. Jongen, die 21. Mooi ding, hè? Wat 43 jaar oud. Ja. Mooi auto. Maar ja, ik moet eigenlijk nou wel wat houden, ik ga het niks op zien. Nee. Maar dat is wel een mooie. Oh jongen, wat een lakje, hè? Nee, we ook een lieve keerpje. Ja, maar de vrees niet te vol geld. Hier, kom. Hier is het ook. Ja, maar ik zei al, de meeste deel meer op rij groeit, maar dat is dan net. Ja, maar hier staat nog genoeg. Deze kennen we ook bij. Dat is weer, maar dit doet dat zeer oneigen. Ja. Nou, wat hoor ik? De helft minder. Hier. Zand van een heel bier en vind je het net in Friesland zo mooi? Nee, dat ga ik wel zien. Dat ga ik wel zien. De vrees dat geld nevens, maar Ja, weet zeker. Ja. nou, elk twaalf heel doen. Alles waarom? Dan gaat er een man voor. Ja, dat geeft me eigenlijk wat roe nou, jong. Ik kan allemaal naartoe doen van horen. Dan moet je het maar weten. Nou, je hebt met net een rare vent dat je het gedacht hebt. Maar goed. Ah, het is wel een verrekte mooie, dat houdt niks. Jo, heb je nog wat steen? Ja, joh, maar ja, ik ben er hier nog te verzamelen, je weet wel. Wat maak je er al heel mooi? Ja, die vraag ben ik wel eens vaker gesteld, maar ik ging maar een moeilijk antwoord op vinden. Om eerlijk te wijzen. Mensen worden wat hebberig. En een stel boten. Ja, ja, ik ben eigenlijk soms ook nog wat boter geweest. Dus als het allemaal gaat met een dijkdoorbraak, dan Laat je je niet uit. dan kan ik vooruit. Hé? Dit binnen de maten wat? Ja, ik ben onrenners, hè. Ik ben onrennenkamp. Bootvlucht lijkt me net. Ja, ik doe wel eens wat handel met de mandjes. Ik ben een verkeerde jongen, hè. En geen gewone, weet je wel. Nee? Nee, ik ben geen trosnij meisje. Nee. Maar die komen hier zeer waarschijnlijk de echte trosnij mee, die komt hier net, denk ik. Want er is hier heel wat zien. Ja, maar de meeste mensen kwalificeren natuurlijk het rotzooi, het maakt mij die rotzooi. En ja, dat went op lijkt wel. Daar trek ik me helemaal niks van aan, dat kan me niet schelen. Dat zeiden vaak ook mensen die gewoon helemaal niks hoe de wasrijden haalt hier, weet je wel. Je wil leven in een wereld van gebloffeerde tuintjes. En ja, dat mag je van horen. Wat nog krijgt de liefhebberij echt is, weet ik net hier. Dus ik ben in feite wat net een echte verzamelaar in die zin. Want die had al die schema's en alles in iertal. En ja, ik ben zo'n roerstaal, weet je wel. Dat maakt me eigenlijk niet uit. En eigenlijk moet ik nog graag even hier een reis in een meisje, want ik vind de wereld schitterend. Ik ga een protestation, maar lang alles net natuurlijk. Hè. Je gaat eigenlijk nog maar weinig zo. De wereld is zakker uit, jongen. Dat is net leeuwen. Maar ja, als je de tijd hebt, je wat in. Je wordt ouder, een stukje van je been. Dus je let ook net alles even achter. Je wordt wat zwargelijker, weet je wel. Als je wat ouder wordt.
Zo werkt dat. Maar dus als morgen al dit spul op eens vet wie, dan... Nou ja, dat het voor het helle wordt, maar dat het, als ik het net met hier, waar ik net ongelukkig mee van. Absoluut net. Nee. Nee. Ik ga hem in principe van Jelle krijgen. Daar ben ik hem nog altijd dankbaar voor. Ja, joh, ben gek met het hoentje. Och jongen, dit hoentje dat wordt aan gift. Dat wordt net leeuwen. Dat wordt net leeuwen. Hoe malen we daarmee binnen? Ik heb altijd grote honden, maar ik weet net dat een licht hoentje zal leren bij de koer. Maar de eerste en jongens de laatste. Jeetje, dit wat voor een dikke. Dan doet ze het los. Het maler worden. Maar je zorgt er zo stoer uit, maar je bent dus wat een zachtaardige type, toch? Ja, maar ik denk nog van zeggen, jongen. Die hebben we gaan protte beesten maken. Vanwege ons werk. Maar het ligt je nooit helemaal ongemoeid. Heel in slachter. Als het doet toe naar beesten. Ligt je nooit helemaal ongemoeid. En krijg je dat je ouder wordt, dat je wat weekhartiger wordt, weet je wel. Zo ervaar ik het ermee. Heb je er dan wat een schuldgevoel bij je? Nee, dat is natuurlijk onzinnig. Ik bedoel, maar toen we het werk en ja, dat weet ik net een dochter nog dat. Maar om het nou te zien vind ik, had ik net volwaardigheid met dat is me net plezier mee. Maar ja, dat weet je net later als je ouder wordt. Dat wil ik wezen. Jo, heb je dan wel een protte verzinnen slachter dat je dit al je betalen kennen? Nou, dat mag net toe drogen. Net toe drogen. Ik wil net toe nul gaan, maar nee, maar ik kan me wel redden. Ik kan me wel redden. Ja, dat is net een aardigheid. Dank je. Kom eens even. Ho. Ik ken het goed, hè? Ja.